voor mijzelf. Ik is mostly op mijn eigen net van mijzelf. Ik word een wezel om te vertellen. Ik verdrink aan mijn pijn. Het is die fucking volle story, bro. Het is het. Ik kom erbij, ik wil je liegen. Er heeft een fucking soldier wat ik goed. Maar kan niet gloren die je zeker. Oké, pas, ik kan niet gloren, nog een frikkie. Sinds mami zien ze bij je hippie. Ze zegt ze blij niet meer niet blikkie. Want hoeveel chomies ze zal vreken. Hoeveel families ze zien een man aan hippie. Maar is die waar ik geschreven die. Maar is een piece voor die chomies wat die hier zie. Je gaat meer hard gelost om het ons niet meer samen zien. Blij maar niet eens en ik ga draaien niet die taven zien. Ik wil die memories afskip. Welke denken die pijn wat me afbreekt. Maar wie weet waar als me opvriet. Is zomaar rond die voor een hele week. Kennis ik is haar op beach. En je ze richten niet een fight beach. Skit tussen virus wat nog vast is in de earthquake. Ik kom hier bij je maar waag wat ik maar die skip. Zo aangename kennis, maar groei is aan mijn kenny. Ik is haar op beach, zo ga niet bij je zin. Ik weet moest, ik weet niet bij je op de zin, maar nou is het